Evenementenhal, perfecte locatie voor darts. Peelkorf aan de leiding in de hoofdklasse. Het is vandaag 24 maart. Dit is het PLMA-journaal. De Venrayse hockeyers wonnen zondagmiddag de topper in de 4e klasse. In eigen huis werd koploper Tegelen verslagen met 3-2. De gasten namen al in de eerste minuut een voorsprong in een pittig duel. Venray herstelde zich in het verloop van de eerste helft en via treffers van Bram Heldens en Cornfield Kroon junior ging de thuisploeg met een 2-1 voorsprong de rust in. Na de pauze vergrootte Guido Pop de marge naar 2 treffers door het derde Venrayse doelpunt voor zijn rekening te nemen. Tegelen kreeg halverwege de tweede helft weer de aansluiting en leek in de slotminuten zelfs een gelijkspel uit het vuur te slepen. Tot grote woede van de gasten werd echter een strafcorner afgekeurd en bleven beide punten in Venray. Door deze zege staat Venray nu op gelijke hoogte met Tegelen en doet de ploeg weer helemaal mee in de strijd om het kampioenschap. Evenementenhal Venray stond afgelopen weekend in het teken van darts. Met het toernooi Hal Open Darts waren diverse bekende darters neergestreken in Venray. Onder andere de Nederlandse Koos Stompé, maar ook bekende buitenlandse namen zoals Daryl Fitton, Ted Henke, Tony O'Shea en Martin Adams waren in Venray om mee te doen aan het nieuwe dartevenement. De wens vanuit de evenementenhal om een darttoernooi te organiseren was er al langer. In totaal waren er 723 inschrijvingen voor het dubbel- en enkeltoernooi. Een groot aantal voor een eerste keer. Ja, dat is gewoon hot op dit moment, dat sowieso. En ik denk dat wij toch wel het goed hebben gepromoot. Op alle darttoernooien heeft het gestaan, is het gepromoot. Zowel in Nederland als in Engeland. Dus zowel van de NDB-wedstrijden als van de BDO-wedstrijden. Dus men wist het en daarom is men gekomen. Ook belangrijk was het feit dat de uitslagen meetelden in de ranking van de BDO, WDF en de Lakeside. De finalisten van de dames, heren en jeugd werden ook meteen geplaatst voor het Zuiderduin-toernooi, een televisietoernooi van Nederland. En dat darten populairder is geworden in Nederland was niet alleen merkbaar in het aantal inschrijvingen, maar ook in het aantal bezoekers. Ook Venrayse fans stonden in de evenementenhal om de dartwedstrijden te aanschouwen. Ik vind het leuk om naar te kijken, leuke sport en veel verrassingen. En ben je nou speciaal voor iemand hier? Ja, de grote namen. O'Shea, Henke, Koos Stompé natuurlijk. Daryl Fitton heb ik ook gezien, dus voor die namen ben ik toch wel hierin gekomen. Maar wordt er een beetje goed gegooid? Ja, sommige partijen wel, maar andere partijen denk ik van misschien had ik dat ook nog wel gekund. De bekende darters moesten tussen de wedstrijden door regelmatig op de foto met fans. En alhoewel Koos Stompé niet meer heel hoog in de ranking staat, blijft hij geliefd bij de Nederlandse dartfans. Ben je speciaal voor iemand hier? Vooral voor Koos Stompé, dat is mijn grote voorbeeld. Daar kijk ik ook altijd naar. En daar komen we eigenlijk speciaal voor. Ja. Waarom is Koos Stompé jullie een grote voorbeeld? Het karakter van hem dat staat ons wel een beetje aan. Wij als groep zijn dus dan als vaste supporter achter Ko. En dat gaan jullie vandaag ook laten zien aan hem? Jawel, we gaan natuurlijk de flamingo doen. Dat is de bekende pose van Ko. En we gaan natuurlijk even met hem op foto. Voor de darters was de evenementenhal een bijzondere locatie. De organisatie kreeg dan ook veel complimenten van de sporters. Het is gewoon een heel unieke locatie. Hier achter mij wordt het toernooi gespeeld, dus dat is in de hal. Het is gewoon heel erg strak. Met daarbij, de darters zijn helemaal niet bekend met op vloerbedekking spelen. Dat is al uitzonderlijk. Daarbij komt dat de finales in de discotheekzaal worden gehouden. Nou, dat is gewoon de arena voor een darter. Opkomsten met hun eigen muziek. Alles staat klaar. De locatie werd zelfs zo gewaardeerd door deelnemers en toeschouwers dat er werd gesproken over het eventueel plaatsvinden van de volgende Dutch Open in de evenementenhal. Het was het gesprek van de dag. En of dit gebeurt, dat is afhankelijk van de Nederlandse Dartbond. De evenementenhal laat in ieder geval weten dat het Nederlandse Dartbond meer dan welkom is om het Nederlandse dartevenement in Venray te organiseren. Winnaar van het herentoernooi van Hal Open Darts was Martin Adams. Hij stond in de finale tegenover de Nederlandse Wesley Harms en wist uiteindelijk met 3-1 te winnen.
In de hoofdklasse A van het veldkorfbal boekte de Peelkorf in de strijd om de titel een belangrijke zege op naaste concurrent Avanti met 13-9. De IJsselsteinse ploeg begon ijzersterk en nam via 2 treffers van Marley van Asten al meteen een voorsprong. Na de 2-1 van de gasten liep de Peelkorf door treffers van Rian Litjes, Linda van Leisdonk, Paula van Vechel en Margot Strijbers uit naar een royale 7-2 voorsprong bij rust. In de tweede helft kwamen de gasten uit Schijndel weliswaar iets beter in de wedstrijd, maar de zege van de Peelkorf kwam niet in gevaar. De ploeg gaat aan de leiding in de hoofdklasse A met 11 punten uit 7 duels. Tot zover het Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Morgenavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog en vrij helder. Het koelt flink af en het gaat licht vriezen. Morgen overdag zijn er flinke zonnige perioden en enkele stapelwolken. Het blijft droog. In de middag wordt het zo'n 11 graden. Bedankt voor het kijken en graag tot morgen.